Kouter, ik had je uitgenodigd voor dit gesprek omdat we niet alleen allebei GroenLinksers zijn en politiek aan de slag willen. En ik ben en jij wil graag aan de slag. Maar ook omdat we echt een andere generatie zijn. En ik vind hoeveel jij al gedaan hebt voor zo jong als je bent, is echt al heel erg veel. Je bent al lang klimaatactivist. Wat drijft jou? Waarom ben je klimaatactivist geworden? En wil je vanuit dat activisme ook echt de Kamer in? Ja, het is wel grappig, want ik begon op mijn 17e inderdaad, vrij jong, bij het LAX. Als scholier, als bestuurslid, daar hebben we een landelijke staking georganiseerd. En we stonden dan op het Museumplein en ik keek omheen en ik dacht van wow, wat bijzonder dat je zo actief burger kunt zijn en dus ergens voor kunt staan en ook met heel veel mensen eigenlijk iets kunt aanpakken waar je het niet mee eens bent en dat dat allemaal kan. Dus in aanloop daarnaartoe hadden we ook met politici gesproken, met media. Dus het vuurtje begon daar een beetje bij mij te branden. Dus het begon heel erg met het idee van onderdeel voelen van een samenleving en die graag beter willen maken en daar heel bewust over nadenken en dat constant met andere mensen doen. En nou, dat heb ik dus sinds mijn 17 ongeveer gedaan, ook met stukken schrijven. En op een gegeven moment kwam klimaat steeds meer aan bod, omdat klimaat een thema is wat ons allemaal raakt. En wat voor mij heel belangrijk is, is in al het werk wat ik doe, rechtvaardigheid en gelijkwaardigheid. Dus of het nou gaat om gender of kleur of geaardheid, ik merkte op een gegeven moment, het hangt allemaal samen. Ook als het gaat om klimaat bijvoorbeeld, heel specifiek. Het zijn vooral vrouwen in armere landen die het meest worden geraakt. Terwijl het vrouwen zijn die het minst vertegenwoordigd zijn in de politiek. Die dan weer beslist over alle andere vrouwen, bij wijze van. Dus hoe het bij mij eigenlijk begon, is een soort verbazing eigenlijk hoe bepaalde zaken in onze samenleving zijn ingericht. En klimaat houdt ons daarin dus een hele duidelijke spiegel voor. Maar het gaat net zo goed over woningen. Van hoe kan het dat we niet betaalbaar overal kunnen wonen, terwijl dat een recht is, een basaal mensenrecht? Hoe kan het dat onderwijs, dat de kansongelijkheid daar nog steeds aanwezig is? Dus vooral verwondering, verbazing en dan niet per se positieve verwondering, maar meer van, hè, we leven toch in Nederland, dat kunnen we toch regelen? Hoezo hebben we dat nog niet gefixt? Dus dat gevoel, dat begon dus bij het LAX met het onderwijs en later dus op steeds meer thema's. Uiteindelijk meer op klimaat gaan schrijven ook en spreken. Steeds meer vertrouwd geraakt met de klimaatbeweging. Dus met allerlei organisaties die zich daar onderdeel van voelen en daarvan uitmaken. Mee georganiseerd met de Klimaatmars en de Klimaatstaking. En wat ik dus bijzonder vond, ook onder andere aan die Klimaatmars, is de samenwerking met de vakbond. Dus constant kijken van, hey, ja, we willen heel graag die transitie, maar we gaan ook nadenken over wat er gebeurt met de havenarbeiders of met de mensen die op Schiphol werken, juist ook om samen te werken. Dus dan kwam klimaat en klasse bijvoorbeeld heel specifiek bij elkaar. Dus als je dan vraagt van, is dat, wat neem je daarvan mee? Wat voor mij dus heel belangrijk is, is om klimaat als onderdeel te zien van al die andere vraagstukken die we in de samenleving hebben. En dan kan je dat ofwel benaderen vanuit heel klimaatspecifiek of vanuit een ander thema. En als het goed is, komen we elkaar dan altijd tegen. En dat is denk ik wat soms nog mist in de politiek. En vandaar ook uiteindelijk deze stap. En ik hoop dat we dat steeds meer kunnen doen. Dat is volgens mij ook de enige manier om holistisch dit soort vraagstukken aan te pakken. Ja. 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 Het is grappig, want ik kom eigenlijk ook, de klimaat, waar ik dan nu wethouder voor ben, is bij mij ook vanuit andere verwondering gekomen. Ik heb heel lang gewerkt in thema's rondom mensenhandel en gedwongen arbeid. En op internationaal vlak, dus ik sprak daar met heel veel mensen op verschillende manieren naar. En wat je ziet is dat met name vanuit de instituties of de internationale organisaties, wilden ze toch echt heel erg zien als een criminologisch fenomeen en waar je een slachtoffer en een dader had. Terwijl als je echt goed naar mensenhandel kijkt, is het een sociologisch probleem waarbij mensen uitgebuit worden door een systeem. En zijn eigenlijk alle wetten die wij maken om mensenhandel tegen te gaan, zorgt heel vaak voor meer mensenhandel, bijvoorbeeld door grenzen te sluiten, waardoor mensen die arbeidsmigratie nodig hebben om te overleven, dat die een smokkelaar nodig hebben om überhaupt op zo'n plek te komen. Dus het ging heel erg over afhankelijkheid van mensen. En toen ik daar nog meer in ging verdiepen, als je bijvoorbeeld kijkt naar de mensen die in de kledingindustrie in Zuid-Azië werken, dat gaat heel vaak met ontzettende vervuiling gepaard. En toen werd het mij duidelijk dat hetzelfde systeem wat mensen uitbuit, dat eigenlijk de aarde uitput. En dat dat precies het systeem is wat je moet aanpakken in de plaats van het individu,
Of het nou om het slachtoffer gaat wat je dan moet helpen, of dat het gaat om de dader die het doet. Uiteindelijk wil je natuurlijk een slachtoffer helpen en wil je een dader bestraffen. Maar daarmee heb je morgen weer een ander slachtoffer en een nieuwe dader. En je moet dat systeem aanpakken. En ja, daar zag ik heel erg de parallellen. Mm-hmm. En ik zag het ook heel erg. Ik ben, voordat ik wethouder werd, was ik voorzitter van Mama Cash, de vrouwenfonds. Die met name vrouwen die vanuit een best wel eens moeilijke positie voor hun rechten opkomen, geld geven. En de laatste jaren kwamen er steeds meer vrouwengroepen uit de hele wereld die zich met climate justice bezighielden. En echt vrouwen die dagelijks werden geconfronteerd met de effecten van klimaatverandering. Ja, toen werd het voor mij echt nog veel duidelijker dat dit ook een gender issue is. En dat dit een veel groter verhaal is, die klimaatverandering. Van inderdaad, wat gebeurt er in andere landen? Ik had een collega die uit de Fiji-eilanden kwam. En letterlijk, haar eiland gaat verdwijnen. Dat weet zij nu al. Dat is ontzettend heftig dat mensen in Indonesië die aan de kustlijn wonen en daar afhankelijk van zijn van visserij, dat die hun huis elk jaar gewoon zo'n beetje moeten afbreken en 50 meter weer verder weer opbouwen. Want ze moeten aan die kust blijven omdat dat hun enige levensonderhoud is. Maar die kust komt steeds, ja, die brokkelt steeds af. En ik denk dat, dat we hier in Nederland nog te weinig zien. Over hoe ontzettend klimaatverandering met name arme mensen aantast. En wij kunnen natuurlijk op een gegeven moment onze deltawerken uitbreiden of onze dijken verhogen. Uiteindelijk gaat dat ook niet helpen, want dan komt het via de rivieren binnen. Dus ik denk dat we uiteindelijk gewoon ook voor onszelf het moeten doen. Maar vooral inderdaad om enigszins een eerlijke wereld te houden, is klimaatverandering is een van de grootste gevaren die op ons afkomt. En waar we nog steeds iets aan kunnen doen, maar waar we eigenlijk omdat alle maatregelen toch ergens pijn doen of iets van ons vragen, we elke keer voor ons uitschuiven. En dat vind ik in de discussie nog wel eens moeilijk. Dat iedereen altijd heel erg gelooft in techniek. Van als we nog even wachten, dan hebben we waterstof of dan hebben we iets anders. Terwijl de reden waarom het zo slecht gaat, is eigenlijk omdat we de hele tijd wachten en moeilijke besluiten voor ons uitschuiven. Terwijl klimaatactie vraagt om, of klimaatcrisis vraagt om actie nu. En ik denk dat ook de offers die we moeten brengen misschien helemaal niet zo groot zijn. Je ziet dat een heleboel mensen die anders gaan leven er best wel veel plezier in hebben. En ik zie ook bedrijven die langzamerhand groener worden, dat heel erg leuk vinden. En echt denken, ik draag nu veel meer bij dan toen ik alleen nog maar produceerde om winst te maken. Mm-hmm. Dus ik denk ook eindelijk dat je uiteindelijk ook dat het helpt als je die holistische kijk waar jij het ook over had, dat ook helpt om meer in saamhorigheid of meer gezamenlijk, of je nou een bedrijf bent of gewoon een Amsterdammer, dat je ook op een andere manier naar de samenleving gaat kijken als je klimaatverandering en wat daarvoor nodig is beter meeneemt. Dus ja, juist ook voor onze samenleving zou ik zeggen, laten we alles wat we nu kunnen doen, nu doen. Ja. En dan is het geweldig als er nieuwe dingen worden uitgevonden. Dat is hartstikke mooi. Dan kunnen we er daar dan van profiteren. Maar dat betekent niet dat we nu niks moeten doen. En dat vind ik misschien als we het over klimaatrechtvaardigheid hebben. Jij en ik hebben allebei heel erg een connectie met klimaat, rechtvaardigheid en solidariteit met andere plekken in de wereld. En misschien later, dus generaties na ons. Ik denk ook dat die klimaatrechtvaardigheid proberen we in het beleid van Amsterdam ook heel sterk nu te laten landen met de mensen die straks misschien de rekening gaan betalen. Als ik mensen vragen soms aan mij, waarom ben je nou specifiek in sommige ontwikkelbuurten al bezig met aardgasvrij? En dan denk ik, dat zijn nou juist de plekken die waarvan mensen vaak in slecht geïsoleerde huizen worden, dat als de gasprijs straks omhoog gaat, iets wat moet gebeuren als we willen dat we uiteindelijk van gas afgaan, daar het meest onder lijden. En mensen met genoeg geld, die kunnen een warmtepomp kopen, die kunnen hun eigen huis verduurzamen. Maar juist voor mensen in slechte wijken vind ik dat we als overheid aan zet zijn om te zorgen dat mensen op tijd klaar zijn voor die energietransitie en dat ook voor ze gedaan wordt. Ja. Dus ik vroeg me even af hoe jij, jouw rechtvaardigheidsverhaal zit heel erg in daar en later. Hoe zie jij bijvoorbeeld wat we nu rondom energiearmoede of de effecten van klimaatverandering voor mensen met een kleine beurs kunnen doen?
Ja, nee, voor mij gaat het inderdaad niet alleen om later en daar, maar ook zeker hier. Want ik noemde een aantal keer de vakbond waar we mee samen hebben gewerkt. Mm-hmm. Dat gaat heel specifiek over mensen die een groene baan eigenlijk zouden moeten kunnen aangeboden krijgen. Dus heel concreet over waar we naartoe willen. En wat ik zelf ook een heel interessant voorbeeld vind, is wonen in combinatie met bijvoorbeeld luchtkwaliteit. Het is echt geen toeval dat de plekken die waar huizen zijn gebouwd met lagere luchtkwaliteit in de omgeving, dat die vaak goedkoper zijn. En daar wonen dan de mensen met een kleinere beurs. Dus het is niet alleen zo dat zij dan meer misschien moeten stoken door slechte isolatie, maar ook nog letterlijk in een ongezondere leefomgeving wonen, omdat dan weer klasse een rol speelt. Van ja, je kunt dan inderdaad niet een waterpomp kopen, maar je woont dan ook nog niet per se in de fijnste wijk van de stad. Mm-hmm. En laatst was daar best wel een schrijnend voorbeeld over vanuit het Verenigd Koninkrijk. Dat daar een meisje met longproblemen is overleden aan luchtkwaliteit. En de rechter heeft dat erkend. Die heeft gezegd, ja, dat komt omdat de lucht niet gezond genoeg is. En daar moeten we als overheid iets aan doen. Dat was dan in de UK. En dan denk ik van, het is niet alleen ver van mijn bedshow. Dus zeg maar de backyard, dat gaat dus niet alleen over de windmolens, maar letterlijk ook over onze buren. En een van de leuzen die we tijdens onder andere de klimaatmars en de klimaatstaking roepen, is system change, not climate change. Mm. Dus inderdaad kijken naar die intersecties tussen klimaat, klasse, gender, kleur. Juist omdat we dan denk ik kunnen transformeren naar een systeem dat eerlijk is. En dan is klimaatrechtvaardigheid daar een onderdeel van. Maar we willen eigenlijk, ik hoop dat we gewoon allemaal elkaar een huis gunnen, wat gewoon fijn is, goede luchtkwaliteit, een paar zonnepanelen op het dak, een goed minimuminkomen, zodat je je daar geen zorgen over hoeft te maken. En dan wel lekker met je coöperatie tijd hebt om ook met die warmtepomp iets te doen. Dus het gaat ook heel erg over welke mensen hebben tijd, welke mensen hebben geld. En hoe zorgen we ervoor dat die voldoende zijn om dus mee te gaan in de transitie. Dus voor mij is het ook heel belangrijk om, als het gaat om die transitie, te kijken ook naar de buren hier. En na te denken van, hey, hoe gaan we dit met z'n allen fixen? En niet alleen omkijken naar plekken waar het misschien wat makkelijker is, of op de lange termijn schuiven. Want dat is inderdaad heel lang al gedaan en dat schiet nu op.